Bob maakt kunst. Wat een heerlijke dag voor een wandelingetje, zei Bob. Ieuw, moet je die spillepoten zien, zei Kat. O ja, het lijken wel stokjes, zei Uil. Wat heb jij spritterige poten, riepen de andere vogels. Bob werd er heel verdrietig van. Toen kreeg Bob een idee. Als ik veel train, dan worden mijn poten vast dikker. Ja, ja, nou een beetje. Kom aan. Maar helaas, dat was niet zo. Aha, ik weet het al. Als ik veel eet, dan worden mijn poten vast dikker. Dus Bob at en at en at en at. Maar zijn benen werden niet dikker. Ah, Bob had nog een plan. Met deze kleren kun je mijn poten niet zien. Maar nu voelde Bob zich voor gek lopen. Toen ging Bob gewoon maar een hele eind lopen. Hij ging naar het museum. Bob kreeg inspiratie. Bob haalde de verf tevoorschijn en begon op zijn snavel te schilderen. Op maandag schilderde hij allerlei kleurige patroontjes. Zoals Matisse. Oh, wat bijzonder. Ongelooflijk. Die durft. Kijk, al die kleuren. Echt briljant. Dat is pas kunst, zei Uil. Op dinsdag schilderde Bob felle spatten, zoals Jackson Pollock. Wow, wat een supermooie snavel, zei Kat. Dus nu schildert Bob elke dag iets anders op zijn snavel. Bob laat die mooie kunst op zijn snavel graag zien. Hij maakt zich geen zorgen meer om zijn dunne poten. Eigenlijk is hij best wel trots, ook op zijn poten. En soms vindt Bob het leuk om zijn snavel gewoon rood te laten. Wat loopt hij elegant, zegt Uil. Ja, wat een mooie poten, zegt Kat. Heel minimalistisch.